Ja, vind ik ook. Ik kan er langs zitten, maar ja. Met de microfoon zo hier. Volgend jaar hebben ze zo'n hond, zo'n Malteser. Hey, alles wordt nu opgenomen, zwijg. Sst, begin maar. Oké. Okay. Hoeveel was 5-2, hè? Ja. En ik moet serieus zijn. Celtic TV, Sven Slijpen. Wedstrijd Pivo Tongeren, 5-2. Zuinige, maar terechte overwinning, denk ik. Denk ik ook. Moeilijke match. Op voorhand hadden we gedacht dat Tongeren heel veel ging inzaken. Aangezien leeftijd en minder loopvermogen. Maar die hebben ons een beetje verrast en ons eigenlijk van de eerste minuut proberen vast te zetten. Echte veldvoetballers, 1-1, fysiek in orde. En dan nou, hebben we toch moeilijk. En dan valt toch die 0-1, wordt 1-1, wordt moeilijk. Maar juist voor ons kunnen we 2-1 maken. En ik denk dat we verschil hebben gemaakt, vlak na rust. Ja. Vanaan de zijlijn zag ik juist ja, een open wedstrijd. Ik vond dat leuk dat Pibo open kon spelen, ons wou vastzetten. Had ik ook wel iets van, oké, tweede helft gaan die toch wel de parket, gaan we die over het parket moeten sleuren, omdat wij toch een dubbel team hebben, wat zij toch nog niet hebben. Zat er een beetje onevenwicht vandaag in de vorm van de dag bij spelers? Ja, ik denk dat je er gelegen hebt dat wij heel veel ruimte hebben gekregen, maar niet op de juiste manier geduldig geweest om die score uit te buiten en ja, te vergroten. Want ik denk ook dat we genoeg kansen hebben gehad voor 4, 5, 6 goal verschil voor te komen. Dan is die match gespeeld. Maar nu wordt het 4-2 en blijft toch uitkijken. Ja, was ook een beetje ja, een euvelpunt. Het rendement van afwerking. Paal en lat zat er een beetje bij. Dat was woensdag in de bekerwedstrijd ook. Omar maakt dan wel zijn 4 doelpunten. Ik mis dan wel een beetje ja, de man. Van de pas, de assist zit hier voor me, Sven. Merk je dat soms ook, dat er weinig wordt gedaan met die steekballen? Bijvoorbeeld eerst zelf ja, 3 stuks. Eerst zelf inderdaad 3 ballen, wat ik hier een tweede paal voorleg. Dat we niet scherp genoeg zijn, en althans weten we het. Dan als we de actie langs de lijn doen, tot je al de tweede paal moet staan. Maar blijkbaar was het vandaag niet scherp genoeg. Ik denk dat we de woensdag te veel hebben gemaakt. Gaan we naar de elan van veldvoetbal? We hebben woensdag een bekermatch gehad en dan wordt het vrijdag een beetje moeilijker. Nee. Of zitten we een beetje van, wat kan ons nog gebeuren? Ik denk na Meeuwen en IJzer was het zo van, ah, eindelijk, we hebben die titels goed als binnen. Het is gewoon nog afwachten wanneer. In de week van de training was het ook zo'n beetje van, ja, wanneer gaan we kampioen spelen? Dat gaat toch niet zijn als we vrij zijn. En ik denk dat we daar te veel mee zijn bezig geweest in plaats van de match tegen Pibo zelf. Want die moesten we eerst nog zelf winnen natuurlijk. Ja. Als ik dan een beetje persoonlijk kijk, augustus, de veldvoetbalmaand neem ik, mag ik hem noemen. September dan een beetje aanpassing gehad en dan, ja, wie is fan voor Celtic Houta? Mag ik dan nu zeggen dat het de laatste maanden dus fan van Celtic Houta is opgestaan? Ja, ik denk dat dat heel veel te maken heeft met de coachwissel op het veld. Daar veel meer vertrouwen gekregen en dan gaat dat in ene weg door naar de zaal. Wordt doorgetrokken dat niveau. Maar ik denk als je op het veld je slecht voelt en dan moet je naar de zaal komen terwijl je minder traint in een groep waar alle automatismen vanzelf lopen en dan moet je daar aanpassen, is dat toch altijd een beetje moeilijk. Maar ik denk de laatste maanden, sinds oktober, november, is dat wel allemaal vlot verlopen en denk tot ik wel mijn hoogste niveau heb gehaald. Ja. Sven Slijpen die hier viel bij Celtic was iemand ja, die een eigen actie ambieerde, die een eigen actie in de benen had. Zijt je nu contenter? Ligt het u iets meer om een afgeleind spelpatroon te hebben? Of zeg je nog, ja, gooi me af en toe maar die actie ertussen? Nee, de coach verwacht wel dat ik die looplijnen doe. Doe die ook wel, maar als ik 1-1 kom, denk je ook wel van, maak die actie maar, want je kunt verschil maken. En zorg gewoon dat iemand in de dekking is. Dus dat vertrouwen geeft hij mij wel. Dus ik ben er wel tevreden mee. Ja. Even vooruitkijken. De stap naar eerste is gedeeltelijk gemaakt. Moeten wij opletten voor de maand augustus? Want ik neem aan dat we volgend jaar geen maand augustus zonder Sven Slijpen mogen hebben. Omdat we daar 1 september of eerste week september meteen moeten vlammen. Gaan we erop mogen rekenen? Ja, toen ik heb bijgetekend in Welle, heb ik onmiddellijk met de trainer gebabbeld. En duidelijke afspraken gemaakt van wanneer trainen op het veld. En die zei mij, of bevestigde dinsdag, woensdag, donderdag. Dus dan blijft maandag en vrijdag nog altijd over. Waar ik normaal wel aanwezig kan zijn. Zonder blessures natuurlijk. Dat zou het vast wel. Ja.
Dus we hebben hier een Sven Slijpen zitten die vanaf volgend jaar op twee fronten meteen gaat vlammen van competitiedag 1. Daar ben ik vrij zeker van. En die kunnen wij vrij zeker goed gebruiken. Dat is goed. Ik dank je voor de interview. Dario. Heb jij dingen? Ja, ik doe er al bij. Blijft.